autobanden slijten. Ze rollen over de weg, slepen je auto soepeltjes door de bocht, staan plotseling stil of trekken op en daar slijten ze van. Dat je banden steeds dunner worden merk je pas als het profiel niet meer diep genoeg is en er nieuwe banden onder je wagentje moeten. Zo verslijten we elk jaar 8 miljoen banden. Het loopvlak van autobanden is van kunststof. Het laagje dat afslijt komt als minuscule plastic korreltjes op de weg. Per jaar blijft ruim 17.000 ton aan kunstrubber op de weg achter. Een kilo rubberstof per Nederlander. De piepkleine plastic korreltjes komen vooral op en langs de weg terecht. Een klein deel gaat de lucht in en maakt deel uit van het gevreesde fijnstof. En een ander deel spoelt weg naar de sloten en de rivieren en komt uiteindelijk in de zee. Daar maken de autobandenfrummels deel uit van de beruchte plastic soep. En komen ze in het voedsel van vogels, vissen en kleine zeedieren. En zo vindt onze autoband de weg terug naar ons bord. Zeedieren als oesters en mosselen zeven het zeewater om aan hun voedsel te komen en zitten daardoor vol met microplastics als ze op tafel komen. Worden wij daar ziek van? Daar zijn de geleerden het niet over eens. Maar wat we wel weten, is dat het voor de oester of mossel zelf wel slecht is. Hij groeit slechter en krijgt minder mosselkindjes. Dat banden slijten, daar is niks aan te doen. Maar je kan wel zorgen dat ze minder slijten. Met piepende banden optrekken, keihard remmen of als slippend de bocht door, dat vreet rubber. Rustig rijden dus. En elke maand je bandenspanning controleren, dat helpt ook. Want banden die goed op spanning zijn, slijten minder.